spinnerteken. Gaat toch ongemakkelijk? Ik vind het moeilijk. Ja. Dus vandaag gaan we iets tekenen. Maar wat dan? Dat weet ik dus echt niet. Nee, we gaan echt iets tekenen. Ik heb er echt geen zin in. We gaan gewoon even naar de kamer. Pens! We doen de deur toe. Zo, voilà. Nummer 1 wordt namelijk dat we iets gaan doen. Maar wat gaan we doen? Denken. Ah, ik weet het al. Weet je wat? Wat zullen we vandaag kunnen doen? Ja, namelijk eens even kijken naar. Ah, kijk hier. Een bandje. Man, dit kost te veel geld, ja. Nee, ik weet al waar we gaan even vloggen. Wat zullen we vandaag gaan doen? Wat zullen we vandaag nog gaan doen, jongen? Ik weet het. Op het bord tekenen. Kijk zo mooi. Yippie! Mooi, echt waar. En ik ga even afvullen. Dat is echt mooi. Ja, oké, dat is perfect. Perfect. Gewoon even voort. Gewoon even voort. Ik hoor iemand. Kijk eens aan iedereen. Niet te geloven, jongen. Ik zie een spook. Waar? Nou moet je nou hier. Ja hoor, een pen. Dat is een eng spook. Een spatte bestaat. Nou ja. Wat zouden wij nu kunnen... Jasper, alstublieft. Eens kijken. Wat zouden wij nu kunnen doen? Ik weet het, naar de camera. Stop eens even. Zo, ik ga even eruit. Jasper kijkt zo. What is he doing? What doing you here? Luister, ik vind het raar. Ik vind het echt raar. Oké, wat gaan we doen? Ja, tuurlijk, ik weet het al. Ik weet het gewoon al. Het is kei simpel. Wat gaan we doen? Namelijk iets maken. Nee, echt nog echt niet maken. Wat gaan we doen? Gewoon een, wat zouden we kunnen doen? Jasper. Wat zouden wij kunnen doen? Ik weet het al. Kom, ik ben even aan het stappen. Een paar stappen. Wat gaan we doen? Namelijk vandaag? We gaan vandaag de raarste... We gaan gewoon een paar spinners laten zien. Oké, hier zitten we dan. Spinner 1. Wacht even, ik moet even de camera te goed stellen. Spinner, ziet je mij? Je zult mij wel zien. Spinner 1. De rosse spinner. Ik heb vandaag gekocht. Wel, vandaag niet gekocht natuurlijk, maar ik vind het wel heel bijzonder. Hij draait kei gemakkelijk. Ik heb wel 120.000 keer stuk gegaan, dus laat maar opgaan voor de volgende. De volgende is namelijk die spinner. Dus kijken of die het volhoudt. Die is eigenlijk kei mooi. Die is gewoon paars. Kijk. Mooi. Echt wel kei schoon. Spinneren kost te veel geld natuurlijk voor dit te kopen. Yay! Oké. Volgende is de rode. Die kennen jullie alvast van de filmpjes en vloggen. Dus kennen die al zeker. Hey. Oei. Volgende is een spinner die licht geeft. Oh. We gaan even naar het donker. Dat is leuker. Kunnen we even kijken hoe die eruit ziet, het donker. Daar valt het papiertje al. Oh, net niet. We gaan even in de bed in. Zo. In de bed in, het licht aan. Het licht moet nu ook niet aangaan. Kijken hoe het eruit ziet. Kijk die draaien. Oh my god. Ziet. Kijk. Ik breng die even op de grond. Kijk, dan kun je beter. Wacht 1 millisecondje, oké?
Wat is dat? Echt mooi, joh. Kom, we gaan even dit licht weer aan doen. Hier lichten. Oké, we gaan even kijken naar de volgende spinner. Want deze vond ik heel lichtje. Deze is nog de coolste tot nu toe. Dat is echt de coolste tot nu toe, ja? Oké, is dat goed? Kom, we gaan kijken. De volgende leggen we weer. Bij de hoop spinners. Ik wil even mijn klapje en klik, klak, klak, klok. Daar heb ik nog allemaal van. Zien jullie mij? Eens kijken. Ja, natuurlijk zien jullie mij. Waarom niet? De volgende is namelijk een mooie spin. En zien jullie me echt? Kijk, hè? Ja, zien mij echt. Dit is namelijk de volgende spinner. Hij draait. Hij is een zwart. Ik vind het nog redelijk normaal. Dus zien we pro. De volgende is een unieke. Echt waar, meen ik. De volgende krijg ik niet open. Dus deze mooie. Echt waar, die 4 mooie dingen aan diamanten. En hier ook. Die zijn echt ook mooi. Die geven je jammer genoeg geen licht. Maar die zijn ook mooi. Daar ligt brand hier gewoon morgen. Volgende is een mega spin. Daar. Ik krijg dat pakje niet open. Sorry, ik krijg dat pakje even niet open. Oh ja, ik heb hem. Oh, die is mooi. Oh ja, kijk hoe mooi. Oh, kijk hoe mooi die is. Die is echt duur hoor. Kijk hoe mooi. Kunnen we die ook mooi draaien? Gaat die makkelijk? Oh, die is echt makkelijk, ja. Kunnen we die ook op mijn vinger houden? En ik kan het kei slecht, hè. Hoe moet je dat op je vinger? Dat weet ik niet. Kijk hoe mooi die is. Oké, die leggen terug mooi in het pakje. Want ik wil niet dat er schade aan komt. Dus de deksel, waar is de deksel? Er komt al schade. Die ligt hier gewoon geplakt. Hoe dom ben ik wel. Zo, klik er daar weer op. Ik ga even gelijk naar de volgende. De volgende is holy moly. Kijk hoe mooi die is. Kijk hoe mooi. Kijk hoe schoon die is. Oh, maar die is moeilijk. Wat staat op het pakketje? Wat staat er hieronder geschreven? Gevaarlijk aan de punten. Oké. Nou ja, dit is heel gevaarlijk aan die puntjes. En niet gemaakt voor kinderen. Ja, dat maakt niks uit. Ik draai er gewoon lekker aan. Yay! Oké, dat waren ze eigenlijk allemaal. Vond je deze video nou leuk? Doe dan zeker een blauw duimpje omhoog. En meer dan 3 likes wil ik niet. Nee, anders ga ik dood. Oké, dan gaan we even stoppen. Ik zal, wacht, ik moet even controleren. Ik zal maar zeggen, ja, later.